Het is nou of net. Het is de laatste campagne van Top Dutch met ondernemers en politici uit Friesland, Grijnsland en Drenthe. Samen met de leiding van Tesla ervan uitzoeken worden om een fabriek in Noord-Nederland te bouwen. Ik denk dat het heel belangrijk is. Het heeft ook een verschrikkelijke grote spin-off op allerlei terreinen. Van handel tot... Nou, ik kan ze breed niet bedenken. Er is goede handel te dwaan. Zij er een merk van de verkoop van 20.000 elektrische auto's en 5 miljoen zonnepanelen. Dus als de topbaas Elon Musk van Tesla nou belt... Ja, dan nemen we op. Het is nou duidelijk, we staan open. En de boodschap is duidelijk aan Elon Musk. De kist komen, waar de ruimte, waar de mensen en waar echt gewoon de business. Top Dutch is al een heel schoftwaande met de campagne. Het belang van de komst van Tesla naar het noorden is grut. En kan dan ook net vaak genoeg benoemd worden. We laten daarmee zien dat Noord-Nederland gewoon een prachtige omgeving is om je te vestigen.